Lunaparkstad, dit is Erwin. We zijn in Hoensbroek op de kermis. Nou, daar gaan we hoor. Oh, dat gaat nog best, ja, dat is heel lang geleden voor uw presentator. En hij vindt het heel leuk. We zijn in Hoensbroek op de kermis en nou ja, we hebben net al een ritje gemaakt in de Octopus. Maar ja, dan heb je natuurlijk ook die grijpers. Hè. Dat moet je toch dan altijd even stiekem proberen. Hè. Dat je zegt van stop toch even stiekem een eurotje naar binnen. Dan kun je 2 keer spelen en nou, ik heb 30 seconden om een Angry Bird eruit te halen. Daar ga ik hoor. En ja, hij heeft hem en ja hoor, ik haal hem meteen niet eruit. Dat is jammer. Maar we hebben nog een poging. Daar gaat hij weer. Ja, dat is... Ja, hij bewoog wel. Hij bewoog wel. Dat moet je hem nageven. Mag je even iets vragen? Druk bezig. Heb je al veel gewonnen? Nee, ik ben bij bijna alles geweest nou. Ik vind het gewoon leuk. Ja, vind je dit nou het leukste van de kermis, het gokken? Ja, ik vind het nog meer leuk. Ik vind ballenrollen vind ik ook leuk. Oké. Hoe vaak heb je al bal gegooid dan? Daarachter heb ik een keertje 200 punten gewonnen. 200 punten. Met hoeveel keer gooien is dat dan? Als je 1 euro erin doet heb je 5 ballen, dus dan kun je 5 keer gooien. Dan heb je 200 punten mee gescoord. Nou, netjes. En hier? Gaat het goed? Hier nu nog niet. Nog niks? Nee. Maar het gaat goed? Ja. Heb je al een prijs op het oog waar je voor aan het sparen bent? Gisteren heb ik al een prijs gewonnen. Ah nee, wat heb je gewonnen? Ik had een sleutelhanger. Sleutelhanger van? Kijk hoor. Ja, we gaan even kijken. Van? Zo'n hondje met een basketbal. Oh, oké. Ja. Ja, leuk. En nu? Nu weet ik niet. Weet je nog niet? Nee. Nou, veel succes nog. Dankjewel. Dag mevrouw, mag ik vragen wie heeft dit getekend? Ik weet niet, hier naar binnen. Wie zit daar dan, daar binnen? Nou, er zit niks. Ik denk dat het allemaal automatisch gaat. Nou, ik vind hem wel mooi. Ik vind het wel leuk, ja. Ja, dat is wat anders. Ja, Van Gogh staat er. Van Gogh, ja. Een echte Van Gogh. Ja. Ja. Wie zien we dan? Wie zien we op het portret? Dat is de opa en mijn kleindochter. Oké. En nu thuis inlijsten? Ja, tuurlijk. Vind ik wel leuk, ja. Boven het bed? Of ergens anders? Ja, of ergens anders, ja. Dit is een apart nieuw soort grijperspel. Ik heb geen idee. We gaan even kijken hoe het werkt. Met een sleutel of iets. Ja, daar gaat iets omhoog. Mag ik even vragen, wat is nou precies de bedoeling hier? Je moet dat ding naar de zijkant en dan kun je hem naar boven laten gaan. En dan zitten die gaten en als je loslaat, dan doet dat dingetje naar voren en dan schuift die prijs er vanaf als het goed is. Ga het nog een keer proberen? Ja, ik ga nog 1 keer proberen en dan... Jongen, je geld te veel hier. Hè? Maar wat wil je hebben dan? Die iPad? Ja, maar dat lukt toch niet? Ja, dat is apart dat ze dat al weet van tevoren. Maar ja, succes. Ja, dank je. We gaan even kijken of het lukt. Baby, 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 I'm awfully crazy. I'm so rock, off a throne. Ja, we staan in het Lunapark en dat vond ik vroeger als kind al verschrikkelijk. Maar ja, alles voor de kijkcijfers natuurlijk, hè. Nou, let op, daar gaat het. Oh. Ja, het is fantastisch en ik ga weer verder. Nou mensen, dit was de kermis in Hoensbroek. Het is zwaar vermoeiend hier.
Ik weet niet wat ik ga doen. Tot de volgende keer.